En mijn handen zweten helemaal en dan zo dat zakje in met je pink. En ik wist helemaal niet wat ik moest doen. En dat, die eerste keer dat je dat gevoel voelt van echt die soort van die buikpijn van genot. Vlinders. Ja, echt vlinders. Echt verliefdheidsgevoel. Spuiten en slikken, de podcast voor je wekelijkse portie seks en drugs. Leuk dat je weer luistert naar de enige echte Spuiten en Slikken podcast. Ik ben Diva, jullie host voor vandaag. En ik ben hier natuurlijk niet alleen, want ik ben ook met Ralf de Boer. Yeah. Stilte. En Roos Haarsma. Gegroet. We bespreken hier natuurlijk elke week een nieuw onderwerp. En ik vind niks interessanter dan je eerste keer. Dus het onderwerp van deze week is je eerste keer drugs. Wow. Oei. Waarom vind je dit zo interessant? Ja, ik ben gewoon altijd geïnteresseerd in andere mensen hun ervaringen. Met drugs, seks, eigenlijk alles. Maar waarom dan de eerste keer? Ja, omdat het voor iedereen zo verschillend is. Maar voor iedereen ook zo'n belangrijk moment is geweest. Denk ik. Hebben jullie dat niet? Nou ja, ik snap wel wat je zegt. Ik denk dat een eerste keer heel vaak uitmaakt of er een tweede en derde keer komt, toch? Maar ik heb ook met eerste keren dat gewoon iets is wat je nooit meer vergeet. Of zijn jullie het al helemaal vergeten? Nee, dat klopt wel echt. Als ik denk aan mijn eerste keer de drugs, die weet ik eigenlijk allemaal nog heel goed. Ja, toch? Ja. Oké, fijn dat je het nog weet. Want fijn, dan hebben we in elk geval gesprek stop. Ja. Voordat we verder gaan op dit onderwerp. Hoe was jullie weekend? Oh ja, hebben jullie besprekingsmoment. Nog, ja, wat leuke wilde verhalen. Jij wel, Ralf. Nou, ik was gewoon heel dronken geworden zaterdag. Want ik was op een feestje. En dat was heel gezellig. En het was ook laat geworden. En toen... ik heb dus een idee of een methode om katers te voorkomen. En dat is dus net voordat je gaat slapen. Vul je een beker water met daarin ORS. Oral Rehydration Salts. Oké. Okay. Dat neem je als je diarree hebt bijvoorbeeld, want dat houdt vocht vast. Mm-hmm. Dus dat is wat je nodig hebt. Doe ik een bruistablet bij. Dan is het sowieso een heel eng brouwsel. En dan pak je nog twee paracetamol en een ibuprofen. Nou, dit is niet goed. Nee, dit klinkt niet heel gezond. Ja, ook nu ik dit zeg. Als iemand, ik vraag me dus inderdaad heel vaak af wat dat met je lichaam doet. Dus als iemand hier iets over weet, laat het mij weten. Want ik doe het dus elke keer. En over het algemeen helpt dat heel erg goed. En dan word ik gewoon wakker zonder kater. En dan ben ik prima. Maar nu had ik zo'n kater toch nog. Dat ik me echt heel erg slecht heb gevoeld de hele zondag. Dus die heb ik weggegooid. Maar verder had ik wel een lekker weekend. Maar hoe kwam je bij die hele specifieke combinatie? Ja, dat is gewoon eigen ervaringen. Gewoon alles bij elkaar op zoeken. En dan kom je tot dit brouwsel. Maar het is ook echt heel vies. Het was ook... Die bruistablet was ook niet door goed opgelost. Dus ik ging het drinken en toen lag er nog zo'n volle bruistablet op mijn tong. En dan borrelt dat zo. Wat heb jij gedaan, Roos? Ja, niks bijzonders eigenlijk. Nee, tuurlijk niet. Ik heb geknutseld. Ja. Wat heb je geknutseld? Ja, ik word geknutselshamed altijd, Ralf. Ik ben geïnteresseerd in je knutselwerkjes. ik heb... Als het goed is het nu al binnen als ik dit zeg. Ik heb voor een vriendin die is jarig en dan heb ik... Allemaal, Ralf, waarom kijk je nou zo? Dat nee, is leuk. Ja, ga maar door. Nou, daar heb ik allemaal enveloppen geknutseld met opdrachten. En 28 opdrachten, want ze wordt 28. En dan, ze woont in Spanje, dus dan stuur ik dat pakket op. Heel lang verhaal. Maar het was superleuk. Lekker crea bea, joh. Klinkt heel leuk, inderdaad. Heerlijk. Nee, ik vind het wel... Wil jij dat schattig. Niet een keer proberen, Ralf? Iets liefs doen voor iemand anders. Wauw. Wow. Oh ja, wacht. Diva, Ralf. Hm? Ik heb jullie huiswerk gegeven, toch? Vorige keer. Ja, wat was het ook alweer? Dat moet jij weten, wat was het? Voor de luisteraars. Okay. Ik moest porno kijken. Dat betekent vrouwvriendelijke porno. En wat moest jij doen, Ralf? Ik moest hentai kijken. Ja. En voor wie niet weet wat het is een soort tekenfilm porno. Ik vond het heel raar. Die tekeningetjes zijn helemaal... Het zijn niet hele realistische tekeningen. Het wordt helemaal uit verhouding gehaald. En ook hele rare camera angles. Ik zag één filmpje van dat je de,
een kut van binnen zag waar dan een piemel in ging. En dan dacht ik ook, hè, wat gebeurt hier? Maar dat biedt wel mogelijkheden, want je kan dus alle kanten op. Voor mij was het hem niet. Werd je er niet geil van? Ik werd er niet zo geil van. Maar als dat wel je ding is, echt te gek en fijn, denk ik. Want er is heel veel van te zien. Maar jij zegt dat je heel veel buitenproportioneel vond. Maar dat is in menselijke porno ook. Heb je ook mega grote neptitel. Ja, maar dat vind ik ook niet geil. Nee? Nee, dat vind ik echt overdreven. Hmm. Nee, en vooral ook als het nep is, vind ik het dus niet mooi. Ah, maar dan is dus heel hentai is nep. En dan ga je al. Ja, gewoon te niet realistisch. Mm, overdreven. Ja, overdreven. Deden ze ook de hele tijd zo... Ik heb het niet met geluid gekeken. Nou, jammer. Dat is juist leuk. God, nieuw huiswerk. Nee, ik heb het vanochtend tijdens de meeting, de ochtendmeeting, gekeken. Ja. Misschien was kijk het ook je niet... altijd porno? Ja, eigenlijk. Ik zou het doen in de setting dat je het altijd toch, doet met geluid. Nee, oké. Ik heb er niet heel veel tijd in gestoken, sorry. Oké, diva. Ik was het eerlijk gezegd ook vergeten. Dus tijdens de dagmeeting zei onze eindredactrice ineens van... oh ja, diva, ik stuur jou nog even die hele goede Bef-scène. Daar liepen er andere mensen voorbij van. Ik wou dat mijn leidinggevende dit deelde. Wat goed. Maar ik heb dus in de pauze even gekeken naar de porno. Maar ik merkte wel, als ik het moet kijken... dan kijk je er sowieso al heel anders naar dan wanneer je het echt wil kijken. Want ik was nu nog kieskeuriger van... oké, welk meisje vind ik aantrekkelijk? Welke gast ziet er goed uit? En dat vond ik nu eigenlijk bij geen één. Maar het was wel een verschil... omdat zeg maar elke video gewoon een kwaliteitsvideo was. En dat heb je bij andere sites veel minder. Hm. Dus ja. Dat scheelt. Misschien geef ik het nog een kans. Oké, genoeg over porno. Want deze week hebben we het natuurlijk over drugs. En om erachter te komen hoe verschillend wij zijn in drugsgebruik... heb ik 3 stellingen voor ons bedacht. Maar we beginnen eerst even met wat feitjes. Want wisten jullie dat van volwassen Nederland, dus de 18-plussers... ruim 1 miljoen mensen wel eens een pilletje heeft geslikt? Dus dat is dus 8% van alle Nederlanders boven de 18 heeft wel eens een pilletje geslikt. Wat vinden jullie daarvan? Ik nog weinig. Ja, ik eigenlijk ook. Echt? Oh, ik vond het dus veel. Ja? Ja. 8%. Dat is niet eens 1 op de 10. Maar wat is wel eens? Is dat dat je het ooit hebt gedaan? Minimaal of dat je... 1 keer. Ja, minimaal 1 keer. Minimaal 1 keer. Nou, niet veel. Ik dacht dus, misschien heb ik echt wel een heel vertekend beeld. Maar dat iedereen wel is op een festival een keer een pilletje heeft gedaan. Ja, niet iedereen. Nee, oké, maar ik wel echt. Ik zou echt, als ik moest gokken, zou ik 30% hebben gezegd. Ja, ik denk wel 20. Nou, misschien is dat wel heel veel, ja, maar ik... Van alle volwassenen in Nederland, hè? Ja, maar je hebt... Het is nu... Ik denk dat in onze generatie het wat normaler is. Maar ik denk dat we ook heel veel mensen meetellen uit generaties... waarin het nog helemaal niet normaal is. Dus ja, die zouden het dan op een 50ste nemen. Ja, Exi is natuurlijk pas vanuit de jaren 90. Dus die hele bevolkingsgroep die toen jong was... die deed dat toen pas en daarvoor niet meer. Dus dat ja. Maar ik denk mensen die zijn opgegroeid met... Ecstasy of zo, dat die wel, dat percentage dan wel hoger ligt. Maar misschien heb ik dus ook een vertekend beeld, dat weet ik niet. En wat denken jullie dan dat de gemiddelde leeftijd is van de eerste keer ecstasy? Oeh. 21. 21? En jij, Rolf? Ik denk ouder, 25 of zo. Oh, 25? Ja, het voelt wel als een drug die je laat gebruikt. Waarom dan? Ja, omdat mensen het denk ik toch wel heftig vinden. Ja. Het is best wel intens, ouwe. Echt best wel een heftige druk, gewoon. Ja, ik heb het nog nooit gebruikt, ecstasy. Ik vind het ook, het heeft een imago als de druk die je misschien doet als je iets van drugs doet. Of als een beginnersdruk. Maar ik vind dat het heftiger is dan dat. Ik vind het de plek niet verdienen. Nee? Ik denk dat het enige is waarom we het zien als iets wat zwaarder is, is dat je het moet snuiven. En dat mensen daarom die drempel hoog vinden. Maar ik denk dat als cocaïne of speed of zo in pilvorm zou zijn... dat je het eerder zou gebruiken dan ecstasy. Omdat het hoe noem je dat? De gevolgen zijn gewoon veel minder groot. Ja. Denk ik. 2CB, dat is een pil. Die vind ik minder heftig dan ecstasy. Echt? Dat heb ik nog nooit gedaan. Maar daar ga je toch echt van trippen en zo? Ja, maar ik vind dat je van ecstasy ook wel een beetje kan trippen. Ja, juist toch? Of
Ja, hoe denk je dat ecstasy werkt? Nou, wat mij dus altijd heeft tegengehouden in ecstasy is dat het juist in pilvorm is. En naar mijn idee is het dan, je neemt die pil en dan kun je niet meer terug. Dus ik zou juist bij iets hebben dat je moet snuiven van, dan heb je nog een beetje in de hand. Nou, het hangt er vanaf hoe je het gebruikt. Ik denk dat je een pil, je kan heel weinig nemen en het dan gewoon een beetje opbouwen en dat je dan steeds iets meer voelt. Ja. Laat ik wel zeggen dat sowieso alles wat we nu noemen, pillen en MDMA en weet ik veel, allemaal best wel heftig is, vind ik. Ja. En dus ook als je jong bent of als je denkt om daaraan te beginnen, dan dat je er wel goed over nadenkt en dat je goed weet wat je neemt en dat je het laat checken en dat soort dingen. Want ik weet niet, het kan lijken alsof het helemaal niks is hoe wij erover praten of kunnen doen. Maar ik denk niet dat je het zo moet gaan zien. Dus ja. En dat je het voor de juiste redenen doet. Ik denk als je het doet omdat je er zelf echt nieuwsgierig naar bent en dat je dat al langere tijd hebt met fijne mensen en als je het niet onder druk doet of ja, je voelt het zelf het best of je het wil of niet. Ja, daar gaan we het straks nog over hebben wat jullie redenen waren om het dan een keer te proberen. Mm-hmm. Maar eerst nog het antwoord op het oh zo leuke feitje. De gemiddelde leeftijd is dus rond de 22 jaar. Oh. Dus dan is dat allebei wel in de beurt. En dit is wel leuk, Roos, omdat jij zei van, nou, dat zou niet mijn eerste keus drugs zijn. Wat denk je dat de gemiddelde leeftijd is van de eerste keer cocaïne? Oeh, 25? Ja. 24? Nee, dat is dus veel jonger. Oh, wat? Ja, tussen de 17 en 23. Oh. Wow. Oeh. Ja. Dat vind ik wel echt jong. Ja, ik ook. Ik heb zelf nog nooit coke gedaan, maar als ik mensen zie die coke hebben gedaan, of dan ik vind het een veel minder sociale of leuke druk dan ecstasy. Ecstasy kan je nog best wel gezellig van worden en open en weet ik veel. Maar coke, mensen die worden een beetje veel zelfverzekerd en die gaan veel over zichzelf lullen en moeilijke gesprek mee te voeren. Ja. Zullen we het hier een keer in de podcast doen? Alleen maar over onszelf praten. De podcastdruk. Hoe oud waren jullie eigenlijk toen jullie voor de eerste keer drugs gebruikten? Maar wat is drugs? Ja, als ik alcohol? Nou ja, wat vind jij, Ralf? Want Roos is hier heel stellig in. Maar ik vind drugs en alcohol dus niet hetzelfde. Alcohol is drugs. Ja? Ja, zeker. Oh. Maar het is alcohol is softdrugs, zoals het nu geclassificeerd is. Mm-hmm. Ze zeggen wel dat als het nu uitgevonden zou worden, dat het op de harddrugslijst zou komen te staan vanwege de werking. Maar het is gewoon heel oud en genormaliseerd. Ja. Ik zie het zelf wel echt als drugs, maar ik snap dat als mensen soms bedoelen, doe jij wel eens drugs, dat ze niet alcohol bedoelen. Maar misschien voor de duidelijkheid van deze aflevering, wat bedoel jij vandaag? Met drugs bedoel ik wiet, partydrugs, psychedelica, alles behalve alcohol. Ja, okay. we gaan het nog in een andere aflevering heel erg over alcohol hebben, dus die laten we nu even zitten. Oh ja. Ja. Dus hoe oud was jij bij je eerste keer drugs gebruiken wat niet alcohol is? Oké, dan was denk ik mijn eerste keer. Oh ja, zo, komt even iets boven. Oké, ik was denk ik 19 denk ik toen ik een keer wiet ging roken. Oh. Ik was heel nieuwsgierig. Ik weet dat een aantal van mijn vrienden dat deden en ik was er zelf gewoon heel nieuwsgierig naar, maar ik wist helemaal niks. Dus wij gingen, die leeftijd, je kan nog niet thuis dat doen. Dus je moest buiten afspreken. Dus wij gingen ergens in zo'n soort, in een bosrand. Hadden we wiet gekocht, maar gewoon los. We hadden geen voorgedraaide joint. Toen dachten we, hoe gaan we dit doen? Dus wij zaten zo met een YouTube-video. We hadden echt zo'n stoner die het ging uitleggen. En het was 's avonds, het was donker. Zaten we in het licht van een lantaarnpaal of zo. Dat te rollen, echt een kwartier lang. Het lukte niet. En echt na een kwartier, toen hij af was, zagen wij dat licht, dat kwam van een koplamp van een caravan waar wij in aan het rollen waren. Dus we zaten gewoon in iemands koplamp de hele tijd die joint te rollen. En er zat gewoon iemand achter dat stuurde de hele tijd naar ons te kijken. Toen dacht ik, hoi hoi. Snel weggerend. Ik snap niet waarom die niks zei, maar goed. En dat was denk ik mijn allereerste ervaring. Met hoeveel mensen deelde je die ene joint? Volgens mij met z'n drie of vieren. Oké. Echt maar een paar hijsjes. En ik weet gewoon nog dat ik echt dacht, wow, dat gevoel. Dat je echt denkt van, wow, staat dit ook allemaal? En ik moest gewoon heel hard lachen de hele tijd. Ja. Dat was een beetje die fase dat je dan nog heel hard moest lachen van wiet.
Dat vond ik leuk. Ja, dat vond ik ook de leukste fase van Riet. Maar ik voelde toen wel al dat ik dacht van oké, dit vind ik heel leuk, maar ik wil dit dan niet zo vaak gaan doen. Dus dan moet ik moet het als iets bijzonders gaan zien. Ik dacht dat jij een blower was wel. Dacht je dat? Ja. Dacht dat echt? Dat heb ik denk ik gewoon bij jouw imago erbij gezet. Nee, ben ik echt moe geweest. In de avond, oh dan blow je vast ook. Nee, dat doe ik allemaal nuchter. Nee, ik ben nooit echt een blower geweest. Oh, ja. Want toen ik het dan niet meer die lachfase had, dan vond ik het gewoon saai. Werd ik gewoon moe. Ja. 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 En hoe was jouw eerste drugservaring, Rofi? Die vetje. Rofi, Rof. Ja, mijn eerste keer drugs was denk ik ook wiet. Maar ik was er altijd een beetje angstig voor. Omdat mijn hele paaskant, die heeft allemaal last gehad van psychoses en schizofrenie en dat soort dingen. Dus ik heb daar altijd een beetje mee opgepast. Dus dat heb ik eigenlijk... Ik heb dat wel een periode even gedaan, maar daarna eigenlijk helemaal niet meer. En nu ook helemaal niet meer. Maar mijn eerste keer MDMA staat echt nog in mijn hoofd gegrift. Zeg maar. Ja, en de tweede keer ook, want daar zat een jaar tussen. En beide waren op Lowlands. Oh, wow. Die eerste keer zou ik gewoon nooit meer vergeten. Het waren echt met mijn beste vrienden. En de eerste keer toen was ik met hem... met mijn beste vriend en zijn broer. En dat voelde ook heel veilig daardoor. Want hij was er gewoon bij. En ik weet nog dat we dat toen voor het eerst deden. En ik was zenuwachtig en mijn handen zweten helemaal. En zo dat zakje in met je pink. En ik wist helemaal niet wat ik moest doen. En dat die eerste keer dat je dat gevoel voelt. Van echt die soort van die buikpijn van genot. Ja, echt vlinders. Echt verliefdheidsgevoel. Oh. Dat je dan in één keer krijgt. En dat was zo leuk. En omdat het ook op dat festival was. Dus je gaat daar gewoon rondlopen. En het voelt als een heel avontuur. En het is nieuw. En muziek klinkt veel beter. En zo. Dat is echt een ervaring die ik nooit zal vergeten. Ik vond het echt leuk. Ja, nu lijkt het alsof ik een soort commercial aan het houden ben voor MDMA. En ik deed het dus met iemand die al die 15 jaar ouder was en ons gewoon goed in de gaten hield en oplette. Dan kan het denk ik wel. Je 15 jaar ouder was? Ja 15, 10 jaar. Een vriend van jou? Ja, 10 jaar. Nee, dat was de broer van die beste vriend. Die lette gewoon een beetje op. En ik heb het dus ook pas weer gedaan de volgende keer op Lowlands. Dus... En dat is dat speciaal houden. Ik wilde het zo speciaal mogelijk houden. En ik wilde het alleen maar daar doen. Dus had ik een jaar gewacht. En toen deed het weer daar. En toen was het weer precies hetzelfde. Gewoon echt geweldig. Nice. En dat zijn toch wel echt mooie momenten. Ja, ga verder. Nee, dus hou het zo speciaal mogelijk, zou ik zeggen. Van doe het gewoon eens in de zoveel tijd. En dan... dat is wel echt heel leuk. Ja, dus zorg dat je het in een veilige, vertrouwde omgeving doet. Met mensen die jou in de gaten houden als het mis kan gaan. Toch? Ja, ik denk dat het ding is. Ja. Maar hoe was jouw eerste keer smoken? Oh, dat weet ik nog wel. Toen kon ik echt... Ik was heel jong, 14. Maar ik woonde in een boerengat. Nog steeds trouwens. Maar... Er was nooit echt iets anders te doen. Dus ik ging volgens mij al best wel snel aan de drugs, omdat dat zo spannend was. En toen, dat was ook wiet. En toen waren we nog opgelicht, want we hadden eens een schooldealer. En die zei, ja, is goed, ik kan wel voor jullie regelen. Toen had hij één joint aan ons verkocht voor 20 euro. Oh. Hoeveel betaal je eigenlijk normaal voor een joint? Oeh, Ralf? 5 euro. Zo heeft hij goede winst gemaakt. Maar die eerste keer was ook een beetje van... Wow, what the fuck overkomt ons? Maar ik weet wel dat ik vond het fucking grappig. En een andere vriendin van mij ook. Maar weer een andere vriendin, die ging bed. Die moest kotsen en die vond het echt vreselijk. Dus zij heeft het daarna ook nooit meer gedaan. En, zie je? Dus als je eerste keer slecht is, dan doe je het gewoon nooit meer. Ja, precies. Ja, zij had daarna ook al bij de geur dat ze zoiets had van... Ugh. Ken je dat filmpje van papa, ik heb gebloot? Nee. Papa, ik heb iets heel stoms gedaan. Ken je die niet? Nee, en dan? Ja, dat was ik. Doe jezelf een plezier en zoek op papa, ik heb gebloot. Okay. Zo'n grappig filmpje. Okay. Leuke tip. De eerste stelling is, ik heb drugs gebruikt door groepsdruk. Oeh. Kunnen jullie je daarin vinden? Nou, ik had met
wiet. Toen was ik iets van 15 of zo. Ja. 14, 15. En toen weet ik nog eigenlijk dat ik eigenlijk nog helemaal niet nieuwsgierig was. Of er eigenlijk nog helemaal niks mee wilde doen. En toen begonnen jongens dat ineens te doen. En toen werd het ineens een heel ding. Ja. Snap je? Dus dan, ik heb me nooit echt een druk gevoeld om het te doen. Mm-hmm. Maar ik werd wel vanzelf steeds meer bekend met wat het was. En dat het gebeurde. En het werd een soort vanzelfsprekend van, oh ja, dat doe je dus als je een beetje deze leeftijd bereikt. Want ja. Op de hele school werd er gewoon altijd veel gebloot. En tegen een bepaalde leeftijd ging iedereen dat doen. En dacht je, oh, dat hoort vast. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo. Dus ik denk, als ik gewoon in mijn eentje naar een middelbare school was gegaan, dan had ik misschien nooit gebloot. Maar puur omdat het overal gebeurde, ging dat ook doen. Hoe oud was je toen je ging blowen? Ja, ik denk 14 of zo. Wow, ik vind dat wel jonger. Ja, is ook echt heel jong. Ik was ook 14. 14. Ja. Nee, maar het ligt er oprecht aan op welke school het een beetje genormaliseerd is en waar, ja, hoe het in je omgeving wordt gebruikt. Ja. Ja, dus gewoon dat het normaal wordt. Ja, en dat je niet meer zelf nadenkt van, ben ik er wel aan toe? Ja, precies. Omdat het gewoon vanzelfsprekend is. Ja, dus niet per se dat iemand jou echt onder druk zet van, anders ben je ons vriend niet meer, maar een soort van dat het erin sluipt. Ja. Ja, want je wereld is ook zo klein. Ja, precies. Dus als je dan 5 vrienden hebt die het hebben gedaan, dat is het alsof de hele wereld het heeft gedaan. Ja. Ja, precies. Terwijl, Ralf, denk jij dat als je terugkijkt en je had gezegd van, yo, doe lekker jullie ding, maar ik doe niet mee. Wat denk je dan dat er was gebeurd? Niks, gewoon, er was geen sprake van groepsdruk of zo. Of je was ook niet minder cool of weet ik veel als je het niet deed. Maar het was gewoon, ja, dan was je er gewoon minder bij. Of dan, ik weet niet, het voelde gewoon normaal om het wel te doen. Dus je maakt die keuze niet zo bewust. Je denkt gewoon, ja, oké, we doen het gewoon. En jij, Roos? Ik zit te denken. Ik zat in een omgeving waar helemaal niet veel drugs werd gebruikt. Ook niet veel werd gebloot. Volgens mij zat ik in een best wel brave klas op de middelbare school. Yeah. En ik was denk ik daardoor ook heel braaf. En daarna, ik ben gewoon altijd geïnteresseerd erin geweest op een gegeven moment. Sinds mijn 17e, 18e, dat ik denk, wow, dat wil ik wel ooit doen, denk ik. Dacht ik bij drugs. Alleen had ik gewoon nog niemand ontmoet die dat deed. En dat kwam denk ik pas op een keer blow op mijn 18 of zoiets. En toen denk ik pas op mijn 21ste dat ik op mijn 21ste ecstasy deed. Omdat ik toen met iemand was die dat wel eens had gedaan. En ik dacht van ja, dan is dit het moment. En ik had het net uitgemaakt met een vriendje die me heel erg klein hield. Ik mocht niks van hem doen. Hij was een beetje jaloers en zo. Dus toen dacht ik, ga nu alles proberen. Ja, een beetje rebellen. Ja, precies. Diva, heb jij wel eens groepsdruk ervaren? Nou ja, ik weet bijvoorbeeld wel in coronatijd, toen je niet meer uit mocht gaan en dat er echt overal huisfeestjes ontstonden en zo. En jezelf moest vermaken, dat veel vriendinnen van mij die nog nooit drugs hadden gebruikt, toen wel echt voor het eerst drugs gingen gebruiken. En dat ook echt helemaal de shit vonden. Dus als we dan een keer gingen afspreken als groep, dan kwam daar vaak wel drugs bij kijken. Terwijl bijvoorbeeld de andere helft van de vriendinnen daar helemaal niks van wilde weten. Dus dat zorgde ook in die tijd wel voor wat verdeling. Wat voor een drugs dan? Ja, dan werd er wel gesnoven. Cocaïne? Ja, en dan ook dat ik dacht van, hallo, dit is zo niet nodig nu. Want wat was je dan ondertussen aan het doen? Ja, Roos is zo aan het doorvragen. Want ze vinden het gewoon heel grappig dat wij gewoon High School Musical. Maar je kent dit verhaal al. Ja. Ja. Nee, ja. Het is ook wel heel grappig. Want we waren gewoon een High School Musical marathon aan het houden. Want wij zijn echt mega High School Musical. En op een gegeven moment, tijdens Fabulous van Sharpay, werd er ineens gesloven. Dat ik dacht van, ja jongens, dit is toch helemaal niet nodig nu. En toen was de helft van de vriendinnen het er wel mee eens dat iets te ver ging. En, maar ja, ik was er wel op zo'n keerpunt van, ja, ga ik dan ook gebruiken? Of ga ik er dan gewoon wat minder bij zijn? En dan zie ik mijn vriendinnen 1 keer in de zoveel tijd. Dus nou ja, toen heb ik uiteindelijk voor het tweede gekozen. Toen was ik heel eenzaam. Ja, maar dat is dus ook wel stom. Want als je dan op zo'n feestje, als er 1 helft dan drugs gaat gebruiken, ja, dan is het geen. Ja. Dan heb je 2 verschillende feestjes. Ja, precies. Ja. Maar aan de andere kant, je moet je vrienden ook wel
als zij dan een beetje in die ontdekkingsfase zitten, dan moet je ze dat ook wel gunnen, vind ik. En ja, als het goed is, komen ze er vanzelf wel achter hoe ze dat willen toepassen in hun leven. Oké, door naar de volgende. Drugs zijn een toevoeging geweest in mijn leven. Volgens mij had ik een keer truffels gebruikt. En toen snapte ik ineens hele nieuwe muziekgenres. Toen dacht ik, nu snap ik soort van Pink Floyd en zo. En ook die, je ziet toch altijd die trippy mandala's als je trippy hard of zo. Toen dacht ik, wie heeft verzonnen dat het een mandala moest zijn die altijd dit genre vertolkt? Hoezo? En toen zag ik zo'n mandala in de boom. Toen dacht ik, oké. Dus in die zin heeft het, ja, snap ik echt hele nieuwe kunstvormen, muziekvormen. Veel beter. Dat vind ik ook wel echt een toevoeging. En leuke ervaringen. Ja. En jij, Diva? Nee, ik gebruik dus helemaal geen drugs. Maar Dief, vind jij het dan een gemis? Dat je het niet doet? Nou, ik vind het helemaal geen gemis. Maar ik denk ook omdat ik uiteindelijk mijn omgeving erop heb aangepast. Van oké, deze vriendinnen gaan vaker naar huisfeestjes. Oh, maar deze vriendinnen die blijven ook liever thuis. Of die drinken ook liever. Dus dan, zeg maar, de vriendinnen waar ik ook het meest mee uitga, die drinken alleen maar. Ik denk wel, als je eenmaal voor jezelf ontdekt van dit past niet bij mij, dat je ook meer gaat omringen met mensen die het ook niet doen. En zou je ook nooit een pilletje willen proberen? Ik werk nu bij Spuiten en Slikken. Dus het kan dat ik ooit nog een keer die motivatie krijg. Maar in mijn vrije tijd, nee. Nee, ik ben ook veel te bang voor die aftermath. Ja, ik ben bang dat ik de dinsdag dip voor de rest van mijn leven. En 2CB, daar heb je geen after van, after dip. Wat is 2CB? 2CB is een pil en het is een, je gaat een beetje trippen. Oh. Ja, en dan zie je misschien dingen die er niet zijn. Oh. Geen drugs die lijken op een nummerbord. Oh, is dat jouw regel? Ja, dat is een regel. Huh? Oh. 4 FNP, 2CB, 3MC. XTC, dat zit toch ook in een nummerbord? Nee, er zitten geen getallen in. Ah, precies. Want de volgende stelling is, ik gebruik drugs altijd verantwoord. Diepe zucht. Nou ja, nee, eigenlijk niet. Als je jong bent en je gaat dus, ik romantiseer het heel erg, toch? Met vrienden voor dat eerst dat proberen. Zo. Niemand heeft één idee wat de fuck je moet doen. En het is grappig, want je zit in een soort echokamer. Dus iedereen die zendt maar een soort van naar elkaar toe van, oh, volgens mij hoort dit zo. Volgens mij moet je dit zo doen. Maar niemand weet daadwerkelijk wat het is. Of de gevaar of wat je moet doen als het misgaat. Of weet ik veel. Niemand heeft kennis van gewoon goede websites af of zo. Het is maar gewoon wat die weer van andere mensen hebben geleerd. Kun je toch googlen? Ja, maar volgens dat bij mij in ieder geval deed bijna niemand dat. Mm. Dus die hadden het gewoon van, oh ja, mijn broer deed het altijd zo. Dus ik doe het ook zo. Terwijl, dus je had zelf niet de behoefte om er meer over in te lezen? Nee, ik dacht gewoon, oh ja, zo hoort het. Ja. Maar dat is super onverantwoord, denk ik. Ja, echt een schaap. Ja. Nee, ik snap, dat gaat heel vaak zo. Ik bedacht me nu net dat ik oprecht altijd drugslab keek voordat ik iets ging doen. Oh, wow. Dat was echt mijn informatiebron. Dan gingen we met z'n allen achter de tv zitten en dan zaten we, oké. Ja, maar ik denk dat ik best wel bang ben om bad te gaan of verslaafd te raken of zo. Een beetje doemdenken. Maar nou ja, ik denk dat inderdaad de eerste keren, zoals jij zegt, oh nee, jij was helemaal niet zo, juist helemaal niet zo bewust mee bezig. Maar ik was de eerste keren deed ik het altijd heel verantwoord. Dus precies lezen hoeveel je moet doen en opletten. En ik ging ook maar echt tot extreme. Gewoon gezond eten, genoeg slapen. En ik wist, er stond altijd, je moet goed eten van tevoren. Ja. Maar ik ben dan zo zwart-wit. Dan ga ik van tevoren denken, ik had wel een pindakaas en banaan. Is dat dan goed eten? Oké, ja, nu gaan we een beetje door op mijn neurotische brein. Maar echt dat ik tot in de puntjes goed voorbereid ging. En dan, als je eenmaal dat dan een paar keer hebt gedaan, dan ben je denk ik wat meer vertrouwd om het los te laten. Ja. Af en toe. Maar wel altijd verantwoord is ook in de zin dat je gewoon niet veel te veel neemt. Of 3 dagen achter elkaar. Of. Ja. Om de stellingen even af te sluiten. Hebben jullie nog een tip voor mensen die de eerste keer drugs gaan gebruiken? Echt de ultieme tip. Ja, luister naar je gevoel. En het klinkt misschien vaag, maar ik denk dat als jij al voelt van, ik ben hier te bang voor, of ik doe dit omdat vrienden het doen, of dan moet je het gewoon echt niet doen. Ja. Boeien. Als iedereen doet en jij niet, ben je toch ook cool? Ben je ook speciaal? En als je vrienden daar niet mee eens zijn, dan zijn het niet de juiste vrienden. Ja, dat ook. Jij, Ralf? Ja, ik zit te denken, maar ik weet eigenlijk niet. Wat is nou de gouden tip? Ik vond dat jij al wel een goede tip had gedeeld. Wat dan? Dat je zorgt dat je omgeving gewoon
Oh ja, man. Echt, ja, met je vrienden. En het liefst ook ervaren vrienden. Of broers. Belangrijk. Ja. Of zussen. Of ooms. Of nominaire familieleden. Of je moeder. Ja, mijn moeder weet het allemaal niet. Oh. Weet ze dat jij hier werkt? Ja, wel. Comment van de week. We zijn aangekomen bij de comments van de week. Want elke week krijgen we overal super leuke of super kutte comments op, die dan achteraf ook best wel weer leuk zijn. De eerste comment die ik heb gevonden was onder onze aankondigingspost dat wij het nieuwe presentatietrio zijn. Dennis reageerde: snuif, slik, spank. Experimenteer ze dit jaar. Oh, dat vind ik lief. Dat is lief, hè? Vind ik ook wel lief. Ja, voelde een beetje aanmoedigend. Ja. Doe maar, iemands oom? Doe maar lekker gek, kinders. Nee. Dat is toch fun uncle. Ja. Ja. Dankjewel, Dennis. Waar kijken jullie dan het meest naar uit? Naar het snuiven, het slikken of het spanken? Spanken. Maar dan iemand spanken. Ja. Ja, en dat gaan we misschien ook nog wat doen, hè? Voor aan het werk. Oh, gaaf. Ik zweer het. Ja. Oh. Slaven spanken. Echt. Ik weet niet of ik me daar goed bij zou voelen. Wegen en wikken. En we knallen er natuurlijk weer elke week uit met ons dinsdag dilemma. En deze week is het: je snuift alleen nog maar van een Dixie wc-bril. Of elke keer als je snuift, krijg je een diarree-aanval. Nou ja, dan van een wc-bril toch? Nou, ik krijg dus sowieso wel vaak een diarree-aanval als ik drugs heb gebruikt. Ik heb nooit tijdens een pil dat je buik helemaal ik heb dat wel een keer zich omdraait. Ik ken ook mensen die gaan gewoon sowieso standaard het eerste half uur kotsen nadat ze MDMA hebben gebruikt. En dat hoort er. En die zijn dan helemaal zo: oh ja, dat hoort er gewoon even bij. En na een half uur dan gaat het wel weer. Maar ik krijg dus altijd echt buikpijn. Ik vind dit problematisch klinken. Ja, dat is misschien best problematisch. Dan maar van een wc-bril snuiven. Ja, ik denk dat van een wc-bril niet eens zo erg is. Want persoonlijk hang ik altijd boven een Dixie-wc-bril. Weet je wat zal dat zeggen? Nou, dat je mobiel scherm viezer is dan een Dixie-wc-bril. Of ja. Van een wc-bril. En daar snuiven we wel vanaf. Wie is we? Allemaal! Mocht je dit nou een leuk dilemma vinden en denken: waren er nog maar meer dilemma's waar ik mijn vrienden mee kan lastigvallen? Neem dan een kijkje op de Spuiten en Slikken Insta. Ja, dan was het hem alweer voor deze week. Vergeet ons vooral niet te volgen op onze socials, @spuiten en slikken. En ga naar onze YouTube. En volg mij, volg Bof de Roer. Volg Bof de Boer, sluit vooral in zijn DM. Bof de Roer. En wat willen jullie zien? Ik ben heel benieuwd welke onderwerpen jullie willen dat wij gaan bespreken. Oh ja, oké, dat ook. Stuur dus dat naar Bof de Roer op Instagram. Stuur mij een berichtje. Dat is vooral heel erg lastig. En blijf je best doen op school.